Goedendag. Gisteren steeg het kwik in het beeld voor het eerst naar de tropische 30 graden. En ook elders in het land zagen we vergelijkbare waarden. En ook vandaag zien we in een groot deel van het land nog hoge temperaturen. En daarmee is het ook echt ideaal strandweer. Toch moet ik erbij zeggen dat later vanmiddag het aan het strand, zoals hier achter me, het toch allemaal ietsjes koeler begint te worden. Want de wind draait naar het westen en voert toch al langzaam wat frissere lucht aan. Want er komt een weersverandering aan. En die weersverandering zien we ook op de weercomputer al terug vanmiddag. Het is namelijk deze band met bewolking die nog op de Noordzee ligt. Het is een glazen koufront en daarachter ligt toch beduidend koelere lucht. Het is wel een inactief front, een zogeheten glazen front. Die trekt later vandaag en zeker vanavond over het land heen. Dan draait de wind verder naar het westen en dan stroomt de koelere lucht het land binnen. Morgen liggen we dus echt in beduidend koelere lucht. Het is nog steeds echt wel heel mooi zomerweer, veel ruimte voor de zon. Maar het is niet meer zo warm. Echter, zaterdag komen we tijdelijk nog wel even in die warme lucht terecht. Maar de nacht naar zondag zien we ook een buienstoring via Duitsland langs onze landsgrenzen voorbij trekken. Daar krijgt misschien het oosten en ook Limburg nog mee te maken. Maar voor de rest is die overgang naar het koelere weer grotendeels geruisloos. Vanmiddag dus nog hoge waarden in het binnenland. Temperaturen van 28 tot regionaal 30 graden. In de beeld verwacht ik geen 30 graden meer vandaag. Maar de wind is naar het westen gedraaid en aan de kust zien we al toch wel lagere temperaturen vanmiddag. Direct aan de kust een graad of 22. Eigenlijk nog steeds heerlijk weer, maar niet meer die hele hoge temperaturen die we de voorgaande dagen zagen. En vanavond, als de wind dus uit het westen nog steeds waait, zien we dat die koelere lucht langzaam terrein wint. Uiteindelijk zien we temperaturen onder de 20 graden in het westen, terwijl het in Limburg of in de Achterhoek het zo nog maar een beetje zomers warm kan zijn vanavond. Al grote verschillen daarbij. Een regelmatig wat sluierwolken die overtrekken. Soms een wat grotere stapelwolk en misschien dat er een enkele bui in Limburg kan vallen. In de nacht op meer plaatsen dus die lagere temperaturen. Geen plaknacht, toch nog met 14 of 15 graden. Wel wat aan de milde kant. Maar het is toch wel ideaal weer om even de boel weer te luchten. En morgen zitten we dus echt in dat koelere weertype. Er is nog wel veel ruimte voor de zon. Zeker aan de kust de hele dag bijna een grotendeels blauwe lucht. Maar in het binnenland ontstaan wat stapelwolken. Maar later op de dag lijkt die stapelwolk ook weer wat op te lossen. En de temperatuur ligt aan de kust zo rond de 19 graden. En in het binnenland stijgt die nog naar 20 tot 23 graden. En zaterdag draait de wind tijdelijk nog wel even van naar het noordoosten tot oosten. Komt er ook weer wat warmere lucht het land binnen. En dan zien we waarden die oplopen naar 23 tot 25 graden. Wel is het zo dat later op de avond, of later op de dag en tegen de avond, er in Limburg een enkele bui kan vallen. En die buien die zullen in de avond- en nachturen ook misschien nog het oosten aandoen. En daarmee is dan ook de warmte echt al verdreven. Want zondag draait de wind naar het noordwesten. Wordt het nog 20 graden op veel plaatsen, maar aan de kust is het echt wel beduidend koeler. En vanaf maandag komen we overal onder de 20 graden uit. En dat zien we ook in de pluim. Dat warme weer verliezen we echt. We komen volgende week onder omstandigheden die echt al aan de magere kant zijn voor de tijd van het jaar. Er kan daarbij dagelijks een bui vallen en er staat ook nog eens geregeld veel wind uit het westen. Pas later op termijn, in de tweede week van juli, zien we die toenemende kansen weer op iets warmer weer. Maar echt zomerweer zit er voorlopig even niet meer in.